Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Gisteren heeft Trump namelijk een heel lang telefoongesprek gevoerd met Poetin. En volgens Trump was het weer een perfecte call, hartstikke goed gesprek en het is allemaal helemaal goed verlopen. Als we dan kijken naar wat er nu bekend is over de daadwerkelijke resultaten, dan is dat 0,0. Er is niets toegezegd, er is geen enkele vooruitgang geboekt. Trump heeft wat gezegd, Poetin heeft wat gezegd en daar blijft het dan bij. Richting de vrede heeft dit niks uitgemaakt. En Poetin heeft het pappen en nat houden heel goed gedaan. Trump was tevreden, is ergens tevreden meegemaakt, maar het heeft weinig zin. Het probleem waar we nu mee zitten is dat uiteindelijk Trump zoekt naar de zwakste schakel. En Poetin geeft niks toe, dus zoekt Trump die zwakste schakel aan de Oekraïnse kant, zoals hij dat zo vaak doet. Want Trump wil heel graag met Rusland zaken doen, want hij wil Rusland losweken van China. En daarbij, Rusland is natuurlijk heel interessant vanwege de ongelooflijke hoeveelheid aan grondstoffen en energie die ze hebben. En dat wil de Verenigde Staten wel hebben, als het zeker ten laste komt van China. Want nu is China de grote partij die er het voordeel van heeft. Ja, en China is voor de Verenigde Staten, zeker voor Trump, eigenlijk de grote boosdoener. En Trump ziet Rusland niet als grote boosdoener. Dat is dus een heel vervelende zaak voor Europa, want Rusland is voor Europa wel een enorme bedreiging. En ja, dat ziet Trump dus helaas niet. Nou is het zo dat Oekraïne bekend heeft gemaakt dat ze bij Pokrovsk Iraanse soldaten hebben gezien. Ze hebben die ook aangevallen. Nou weet ik alleen niet of dat daadwerkelijk zo is. Het kan propaganda zijn. En we hebben dat gezien bij de Noord-Koreanen. Het duurde heel lang voordat ze eindelijk een Noord-Koreaan gevangen hadden genomen, zodat het bewezen kon worden dat het daadwerkelijk Noord-Koreanen waren. Dat bewijs van die Iraniërs heb ik nog niet gezien. Ze zeggen het zou maar zo kunnen. Hoe dan ook, het geeft wel aan dat de kans bestaat dat Rusland het alleen maar trekt omdat ze zowel Noord-Koreaanse als Iraanse soldaten erbij hebben. Dus dat sterke Russische leger moet het al hebben van artillerie en munitie vanuit Noord-Korea en de drones en soldaten vanuit Iran. Dat is niet echt dat je zegt van nou ik ben een supermacht als ik die hulp gewoon nodig heb om een Oekraïne niet eens te kunnen verslaan. Want ja, het feit dat ze af en toe een veld veroveren, dat is meer de tactiek van Oekraïne dan dat het de kracht van Rusland is. Oekraïne wil pertinent zijn leger zo intact mogelijk houden om morgen ook nog te kunnen vechten. Als Oekraïne zou zeggen je komt geen stap verder, dan komt Rusland ook echt geen stap verder. Alleen dan wordt het Oekraïense leger wel vernietigd uiteindelijk. Dus zo'n oorlog gaat Oekraïne verliezen. Als Oekraïne af en toe gewoon onder hoge druk toch die grondgebieden prijsgeeft, ja, dan is het feit dat je leger heel blijft is een voordeel. Want dan kan je morgen ook nog vechten. En Rusland is met die verovering van dat stukje grond weer heel veel kwijtgeraakt. Alleen het vervelende is, Rusland raakt dan Iraniërs kwijt, raakt Noord-Koreanen kwijt. Ja, dat schaadt niet zo heel veel, want die hoeven ze dan ook niet te betalen. Dus in die zin is Oekraïne nu Rusland aan het verslaan. Alleen ja, die Russen die gebruiken natuurlijk die buitenlandse soldaten het eerste. Dat is gewoon het kanonnenvoer op dit moment. Ook die Oekraïense mensen uit de bezette gebieden worden daar ingezet. Worden gewoon opgeofferd, terwijl dan de Russische soldaten er relatief veilig achter zitten. Dus ja, zo ben je wel een heel leger aan het verslaan. Alleen het Russische leger blijft nog steeds wel bestaan, omdat al die anderen worden vernietigd. Nou is dat Russische leger niet meer zo sterk en groot als dat het was. Het is qua mensen misschien wel nog even groot, maar qua ervaring pertinent niet, omdat de Russen in die afgelopen ruime 3 jaar in feite hun leger al hebben opgeofferd. Wat ze nu hebben zijn nog steeds mensen in uniformen, maar niet meer die geoefende soldaten waarmee ze de oorlog begonnen. Die zijn allemaal, nou bijna allemaal, wel op.
ondanks dat ze zoveel buitenlanders inzetten. Maar het is duidelijk dat Oekraïne wel echt een probleem heeft en het moet opnemen tegen meerdere landen. En Oekraïne krijgt ook wel hulp van buitenlandse soldaten, maar niet echt van landen die dus soldaten sturen. En dus in die zin moet Oekraïne het alleen doen, terwijl Rusland wel hulp heeft. Dan is nu de vraag, wat gaat de Verenigde Staten doen als blijkt dat Poetin niet meewerkt? Nou, wat ik al heb gezegd, dan gaat Trump de zwakste schakel zoeken. Maar het kan dus inhouden dat Trump zegt van nou Oekraïne, we gaan jullie niet langer meer helpen. Want als je dan geen vrede wil, je wil niet jezelf capituleren, dan is het maar feit dat je het zonder onze hulp moet doen. Ja, dan moet Zelensky een keuze maken. Kan hij vertrouwen op Europa om de oorlog toch nog voort te zetten? Of moet hij dan toch maar een vrede accepteren omdat de Verenigde Staten niet meer meehelpt? Ja, dat is een keuze die dus Oekraïne en Zelensky moeten maken. Kunnen we niet opleggen. Ze moeten zelf bepalen, willen wij hier doorvechten of is het het niet meer waard? Nou, ik hoop van harte dat ze willen doorvechten, want op het moment dat ze het opgeven, is dat het begin van het einde. En het zal er dan uiteindelijk toe leiden dat heel Oekraïne Russisch wordt. Want dat gaat uiteindelijk wel gebeuren. Het duurt dan alleen wat langer, want Rusland moet dan zijn eigen leger weer opbouwen en over een paar jaar gaan ze weer verder. Dus ik hoop van harte dat de Verenigde Staten toch die hulp aan Oekraïne blijft geven als er niet nu een vrede komt. En die vrede die komt er niet, want Poetin wil die niet hebben. Want Poetin denkt nog steeds dat hij dit kan winnen. Ondanks dat hij die hulp vanuit Noord-Korea en Iran keihard nodig heeft, denkt Poetin nog altijd, we staan op winnen, want we halen iedere keer grondgebied binnen. Maar als het nu gaat, met die snelheid van nu waarmee ze dat grondgebied winnen, dan kunnen ze die oorlog nog niet in 20 jaar winnen. En er zijn nu al bijna 1 miljoen slachtoffers aan Russische kant. Ja, als je dat dan nog doorzet, dan gaan we over vele miljoenen mensen praten die dan omgekomen zijn. Waaronder veel buitenlanders, dat is waar, maar ook Rusland merkt nu echt wel dat dit pijn gaat doen. De economie van Rusland begint het te voelen. En je ziet ook dat die Russen gewoon qua materieel heel veel kwijt zijn. Er was laatst een dag dat er maar 1 tank vernietigd werd. Dat is niet omdat die Oekraïners hun best niet deden, maar het is omdat er gewoon geen tanks meer aan de Russische kant in de buurt van het front zijn. Nou, dan kan je zeggen, ja, die zijn ook echt kwetsbaar, dat is waar, maar Rusland is aan het aanvallen. Dat doe je met je beste materiaal, denk ik dan, maar dat is dus niet meer zo. Ze laten die Russen aanvallen op motoren en op buggies. Ja, dan ben je ook als soldaat enorm kwetsbaar en dat zie je dan ook. Ze verliezen gewoon heel veel soldaten. Ja, want op zo'n buggy of op zo'n motor, er is maar 1 scherf voldoende om zo'n soldaat uit te schakelen. Kom je in een infanterie-gevechtsvoertuig, ja, dan zijn die scherven, die zijn in ieder geval niet levensbedreigend voor je als je in dat voertuig zit. Maar goed, dat is de keuze die Rusland maakt. Maar het is ook het feit dat Rusland gewoon dat materiaal niet meer heeft en dus het zonder moet doen. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!